Ja, en thuis ben je eigenlijk misschien wel het allerbelangrijkste jurylid, want jij kunt thuis ook bellen of sms'en voor jouw favoriet. En als je dat doet, dan steun je niet alleen Kids Rights. Voor de rechten van kinderen over de hele wereld. Je kunt ook nog nu bellen of sms'en. En ben je nou nog 16 jaar ouder of je betaalt om de reden telefoonrekening thuis, vraag dan even toestemming aan degene die dat wel doet. Ik heb best wel zin om te beginnen. Ik weet niet hoe het hier zit, maar onze eerste finaliste van vandaag. Nee! Best wel leuk. Wat zeg je? Nee, ben jij? Een leuke jongen. En dit is een hondjepakje en je gaat veel bij jou. En mijn nummer heet Eindeling. Ben je klaar? Ben je klaar? In huilen. Van blijdschap natuurlijk. En ik Logo. Oké, klaar!